Ik durf zelfs te zeggen, voor mij denk ik dat deze echt in de top 5 komt. Ja. Want horloges, Spanje, padel. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van onze collectievideo. En vandaag niet een verhaal van of Jasper of mij, maar Van ons samen. van ons samen. Want, Ja. Jasper. Wij waren in, denk ik, april hebben wij een mooie samenwerking gehad met... Nee, ho. Ga ik te snel? Je gaat veel te snel. Wat dan, joh? We zijn Watchmates begonnen. Ja, dat zeker. zijn Anders hadden we hier nu niet gezeten. Anders hadden we hier nee, niet nee. We zijn Watchmates begonnen officieel februari, 1 februari. Toen ging de winkel los. Toen ging het helemaal los. Ja. Toch? Ja. Officieel 1 februari. Ja. In onze stoutste dromen Ja, oké. Ja, nee, ik snap waar je naartoe wilt. hadden wij niet durven dromen Ja. dat na een maand of anderhalf Ja. al een horlogemerk, naar ons toe zou komen voor een samenwerking. Ja. En nu mag je hem wel op. Oké, nou dan pakken we hem daarop. Ja, pakken we hem daarop. Nee, dus wij hebben een hele mooie samenwerking gehad met Cetina. Wij mochten naar Sevilla om daar kennis te maken met de DS7 Chrono Marta Ortega Special Padel Edition. Zoiets. Het was een hele motto. Nee, het was een hartstikke leuke samenwerking. Mooie reis hebben we gemaakt. En nou, mag ik zeggen dat we daar twee hele mooie klokjes aan Ja, overgehouden zeker, want dat mogen ze ook best weten. Dan ga je onderhandelen, dan ga je ergens zeggen van oké, ik heb dan een persoonlijk account waar nog iets meer volgers zijn, et cetera. En daar wordt dan in onderhandeld en alles. Ja. En daar ging Cetina ook mee akkoord. Ja. Gelukkig. En dat was gewoon de meest geweldige deal ooit. Ik durf zelfs te zeggen, voor mij, op mijn andere kanaal, zeg maar, op een persoonlijke account, denk ik dat deze echt in de top 5 komt. Ja. Want hoe vet is het? Horloges, Spanje, padel. Ja, voor jou was het echt Zo'n beetje alle vinkjes had je. Ja. En toen belden wij s'avonds laat. Ik kwam terug en om 11 uur 's avonds of zo. Ik zeg, Jasper, ze gaan akkoord en we mogen dus een horloge uitzoeken. Nou. Toen heb ik gekozen voor de DS Action Diver in 38 mm in titanium. Ja, dus dat horloge is zo ontzettend licht. Het is echt... Ja, het is hele goede keus. Ja, maar waarom koos je hiervoor? Wat was de reden? Want dit is niet iets wat je... Nee. Wat je zelf... Zeg maar, het is een prachtig horloge. Mm-hmm. Maar ik persoonlijk denk niet dat ik er heel snel zelf geld aan uit zou geven. Nee, en dat vond ik dus ook wel het leukste van deze deal. Is dat je dan ook eens een keer wat anders gaat kiezen, weet je wel. En het mooie van dit horloge vond ik het formaat. Ik heb niet ontzettend grote polsen, dus ik vond een 38 mm diver best wel interessant. Ik denk, nou, dat kan wel mooi staan. Ja. En ik vind een diver wordt al snel wat dik en wat groot en wat massief. En dat had deze dus totaal niet. En ik vond de kleurstelling heel vet. Ja, dus als je kijkt naar de bezel, die heeft een beetje een soort bruine tint. Op die, een beetje blauwe markeringen. Het is een beetje mintblauw. Nou, dat is een beetje gek, maar het is niet babyblauw, zou je het eerder... Ja, een beetje turquoise? Ja. Nee, ik weet niet. Ja, het is echt mooi. En Powermatic 880, hè? Ja, dus je hebt 80 uur gangreserve en er gaat dagen mee. Wat je natuurlijk in de hele groep ziet komen. Ik heb nog 3 horloges in dit kistje die hetzelfde uurwerk hebben. Ja. Maar goed, ik ben er ook heel blij mee. Ik vind het echt een heel vet horloge en ik heb hem ook, ik draag hem best wel regelmatig. Ja, zeker. En dat unieke wat jij zei over dat je net iets anders kan zoeken. Toen kwam ik ook op deze Cetina, de chronograaf, het neusje van de zalm bij hun. Omdat ik zou dus nooit zo'n wat is het, crème-achtige plaat. Ja. Maar nu heb ik hem en denk ik echt, wauw. En je hebt hem ook heel vaak om. Ja, ik heb hem echt, ik betrap me er zelf op dat ik hem echt vaak om heb. Eigenlijk stom, hoe vaak je dan eigenlijk normaal voor een hele veilige keuze gaat. Precies. En dan doe je eens een keer iets out of the box. En maar dat is dus omdat je dus het niet zelf... Dit is gewoon part of the deal. En dan kun je dat soort gekke dingen doen. Ja. Want dan denk je, boeien, dit is gewoon die deal, toch? Ja. Dus
doe je het. Maar in ieder geval, ik ben er heel blij mee. Het is echt een prachtig horloge. Ik vind hem heel retro en daar is hij natuurlijk ook op gebaseerd. Ja, op de oude... Maar dan met die blauwe wijzers. Het is echt een super. prachtig horloge. En het is gewoon een chronograafje. Dat maakt het natuurlijk geweldig. Loopt zeer stabiel ook. Ja. Het enige kritiekpuntje wat ik wel eens heb... is dat als ik zit op de bank en ik zet hem zo neer... dat je wel eens die rotor voelt. Ja, die voel je echt goed bij deze. Ja, dan voel je hem zo, maar ja, dat is... Dat is echt een klein minima, want dat voel je 1 tel. Dan is het klaar. Maar we gingen er natuurlijk naartoe voor de padel-editie. Dan zou je denken, waarom hebben jullie die padel-editie dan niet? Nee, dat zou je denken. Maar... Ook die is er hoor. Ja hoor. Zo wordt het bakje getoverd. Ja, hoe is het gegaan, Jasper? Zeg het maar. Nou ja, ik heb hier weinig mee te maken. Maar het is wel, nou ja, dat is niet waar, want je hebt het filmpje, de content gemaakt. Nee, maar met het verkrijgen van dit horloge. Ja, klopt, maar vertel even, hoe is het gegaan? Jij mocht dit jaar hosten op de Padel Copa. Zeg ik goed, toch? Ja, okay. Zeker. In Utrecht was dat. Een ontzettend leuk evenement trouwens. Ja, mega. En daar heb je dit horloge een paar dagen gedragen en dat zo... Ja, nou ja, ook dat. Ik had hem om in die sfeer van de padel, van dit. Toen dacht ik, deze moeten we, ik wil hem heel graag. Ja. Gezegd van, wat kan ik doen? En eigenlijk waren we er heel snel uit van een deal gemaakt voor dit horloge. En eigenlijk heb ik, omdat ik dit ook echt zie als onze gezamenlijke klant... heb ik gezegd van, of onze gezamenlijke samenwerking, heb ik gezegd van, we doen hem gewoon om. Als jij gaat padellen, doe jij hem om. Als ik ga padellen, doe ik hem om. Hij ligt op het kantoor en dit is voor mij echt symbool voor onze allereerste samenwerking dat vind ik wel mooi, met Watchmates. Ja. Watchmates X Certina. Dus deze hebben we ook. Ja, heel blij mee. Welke zouden jullie kiezen trouwens? Dat is welke van de 3? Welke van de 3? Doe hem even af. Welke van de 3 zouden jullie kiezen? Laat het even weten in de comments. Je bent een beetje laat. Sorry.